I'm gonna tell you where we are. Come on, love me, we'll go far. There's an ocean underneath the sea. But what you saying? So can you hear me? You gotta jump right in if you're gonna find the loving that you need. I wanna live my life like a work of art. If there's just one thing to give you any truth, come on and live your life like a work of art. Wij gaan deze stand openen en dat doen we met enkele sprekers die slechts kort u zullen toespreken. Het was in 1987 toen de eerste TFAF hier was. Ik zat toen in de gemeenteraad van Maastricht. We waren apetrots, maar we wisten eigenlijk niet precies wat TFAF was, wat TFAF ging worden en dat TFAF ging uitgroeien tot wat het vandaag de dag is. Maar trots waren we, want er was iets speciaals. Er waren uiteraard al van tevoren 2 beurzen in de Eurohal en u ziet wat het geworden is. Wij kunnen Maastricht, wij kunnen Limburg niet meer voorstellen eigenlijk zonder de TFAF. Ja, het is uiteraard belangrijk dat die beurs in deze stad en deze regio is. Dat is voor de stad en de regio van enorm van belang. Niet alleen voor de directe omzet, want dat vind ik altijd zo koud. Het gaat met name over de allure, de imago. Het feit dat je daarmee je als regio, als een internationale regio kunt profileren. En omgekeerd is natuurlijk deze locatie voor handel een uitstekend geschikte locatie. Dat deze al ver voor elkaar al de grootte hier handel drijven. Maar handel drijven in deze stad betekent ook dat je op een relatief kleine omgeving mensen elkaar kunnen ontmoeten. Niet alleen op de beursvloer, maar ook daarnaast. En dat mensen hier naartoe komen alleen voor de beurs. Die hele stad, die hele regio is TFAF. En dat is heel wat anders dan dat je dat in een grote stad als Brussel of Amsterdam of Londen gaat doen, waar je maar één van de zoveel evenementen bent. Dus ik denk dat het inderdaad een wederzijds win-win situatie is. En dat gaan we volhouden, natuurlijk. We hebben het geweldig gehad in New York, met ook dank aan de burgemeester en ook aan de gouverneur. De gouverneur was er niet zelf helaas. Wij voelden ons als een soort drie-eenheid die daar in New York stonden. En met z'n drieën hebben wij toch behoorlijk smoel gegeven aan Maastricht, en aan Limburg en aan TFAF. Ja, wat ik begreep uit de woorden van de voorzitter van TFAF was dat in ieder geval geapprecieerd was dat er een delegatie vanuit Maastricht naar New York ging. Ja, dat zei hij. En vorig jaar toen we hier stonden, maakten we ons allemaal een beetje bezorgd van wat gaat daar gebeuren. Als de TFAF ook naar New York gaat. We hebben ervoor gekozen om samen met de provincie en ook wat partners de TFAF daar te presenteren. En dat heeft heel goed gewerkt. We zijn, dat zei hij ook, hè, een soort drie-eenheid. We zijn echt gekomen om de TFAF met z'n drieën daar te brengen. Provincie, gemeente en TFAF. En dat heeft goed gewerkt aan beide zijden. Ik denk, het heeft de TFAF goed gedaan, het heeft de stad ook heel erg goed gedaan. Je moet dan toch je gezicht laten zien en niet aan je schulden blijven. Dat is ook zo. En je kunt wel je laten regeren door angst dat je iets kwijtraakt. Maar nu is wel weer gebleken dat als je gewoon vol gaat voor de goede zaak, dat je samen sterker bent. Ja. Ja, en misschien ook wel, althans in New York hoorde je dat wel, van natuurlijk, het heet TFAF, maar ook in New York spraken ze eigenlijk over de Maastricht Fair. Ja, dat klopt. Moeten we toch een beetje erin houden eigenlijk. Ja, dat is leuk. En ik kreeg de catalogus en die zit in een zakje. Ik weet niet of u het gezien heeft, maar dat zakje staat aan de ene kant TFAF New York en aan de andere kant TFAF Maastricht. Ja. En die zakjes delen ze ook in New York uit. Dus Maastricht zal toch ook vereeuwigd worden in New York. Het is goed. Dames en heren, de stand is geopend. Hè.